Deze week in Limbourgeois, de trends op de horecabeurs BBB Maastricht en topchefs koken op het Limburgs Culinair Gala. De horecasector komt met de nodige uitdagingen. Covid net achter de rug, stijgende energieprijzen en een tekort aan personeel. Maar op de horecabeurs BBB Maastricht probeert men toch vooral op zoek te gaan naar nieuwe trends en ontwikkelingen en samen positief vooruit te kijken. Het gaat twee kanten op. Groot belangstelling voor verwendbieren, dus het zwaardere alcoholsegment, maar wat ook heel erg in opkomst is, zijn de laag alcoholische bieren, no en low alcohol. Dus dat past wel heel erg in de trend van bewust genieten. En dat is het zo dat mensen niet uitsluitend maar kiezen voor of bier met alcohol of zonder alcohol, maar dat ze het een beetje door elkaar drinken. Ja, vroeger zou je dan gewoon een frisdrankje nemen of een koffie of een thee. Vanwaar dan nu toch plots die trend in de bierwereld. Ja, ik heb geen behoefte aan alcohol nu, maar ik wil toch die smaak, maar dan 0.0. Hoe komt die? Hoe heeft zich dat ontwikkeld? Ik denk dat mensen in eerste instantie zin hebben in een lekker drankje. En dat moet je ook zien in de trend van in de horeca, met z'n allen sta je bier te drinken. En dan ga je niet staan met een kopje koffie als je geen alcohol wilt drinken. Maar dan is het leuk als je iets kunt drinken wat er precies zo uitziet als bier met alcohol. Travaillez beaucoup avec les produits de votre région? En fait, moi, je travaille essentiellement que des produits de la région. Je suis de la 5e génération de paysans, en fait, puisque c'est une ferme familiale qu'on a dans le nord du Loir-et-Cher, ma région. Et moi-même, je suis paysan, puisque j'ai aussi mes animaux. Et on a notre propre jardin, avec 1,5 hectare de culture. 'S'avonds was er in een andere ruimte van MEC Maastricht het Limburgs Culinair Gala, waar bijna 300 gasten werden verwend door een aantal Limburgse topchefs en hun teams. Extra motiverend voor de chefs was de verrassende aanwezigheid van een delegatie van Michelin uit Brussel, die discreet aanschoof aan een van de tafels. En verder in de zaal veel collega-koks, sommeliers en andere horecamensen uit Limburg. Ja, dat is voor jou volgens mij de eerste keer dat je althans als eigen chef hier op dit festival staat. Hè? Dat klopt, ja. Eerste keer dat ik hier zelf mag koken, maar echt mijn eigen keuken mag laten zien. Dus dat is wel heel bijzonder. En wat is voor jou de uitdaging? Want ja, god, je zit al op het kasteel en de mensen komen naar je toe, dus ja. Ja, vandaag zijn er 300 gasten. Normaal doen we er 30 per servies. Dus het is wel 10 keer zoveel wat we hier klaar willen zetten. En we willen het net zo goed doen als we het op Chateau doen. Dus we zijn gelukkig wel met meer mensen nu momenteel. Dus dat komt helemaal goed. Hey, ging jij het hoofdgerecht maken? Wij gaan het hoofdgerecht maken. We laten de voorgerecht aan de jonge garde over. Dus dat is natuurlijk wel, ik wil niet zeggen makkelijker, maar het hoofdgerecht is een beetje uitdagend. En dat is altijd, het moet alles à la minuut. Maar voor bijna 300 man, dat is toch anders dan bij jou voor 30 man, hè? Ja, oké, goed. Maar er zit natuurlijk wel een stukje ervaring bij. En het is heel leuk om met de jonge garde samen te werken. En de jonge garde ook die boost te gaan geven van jongens, hier zijn wij als Limburgse chefs eindelijk dat we elkaar echt alles toewensen. En dat gaat heel goed. Ja. En als je het goed voorbereid hebt, dan gaat het goed. En kijk eens hoe prachtig dat eruit ziet. In ons eigen Maastricht, hier in het centrum in het MEC. Ja, fantastisch. En voor de eerste keer dat zelfs een delegatie uit Brussel van de Rode Bijbel is gekomen. Dat is toch tamelijk speciaal. Ja, dat is heel speciaal. We hopen dat... nee, dat mag ik nog niet zeggen. Maar we hopen dat ze toch misschien wel eens de kans krijgen dat ze weer eens aan Maastricht gaan denken. Niet alleen qua sterren, maar ook qua evenementen. Och ja, qua sterren. In ieder geval qua evenement. Ja, dat is hier toch weer anders dan op
Château Neer kan? Ja, helemaal anders, ja. In een andere setting met meer mensen, maar wel heel leuk in ieder geval om te doen. Ga je maken? Ik ga maken zeeduivel, een lauwwarme salade van inkvis met gepofte paprika. En een beurre blanc saus met couletura, is sap van ansjovis. Zeg, als bij jou op het kasteel iemand van Michelin zit, die kondigt zich niet aan, dan weet je het dus niet. Maar nu zitten ze hier gewoon. Heeft dat nog een bepaald effect? Maar ja, vanavond komen ze niet keuren, denk ik. Nee, ja, een beetje voor 300 man keuren, dat mag, maar dat is, ja, het is toch anders dan wat we normaal doen. Maar geeft het wel een bepaalde kick? Ja, het is wel heel leuk natuurlijk. Ja. Dus maakt het ook extra spannend. Het is een andere organisatie, het is voorplannen voornamelijk en leuk om een keer te doen. Maar niet wekelijks. Nee. Het is wel, maar wat ik vooral leuk vind is ook met, ik voel me sowieso vereerd dat ik gevraagd ben, maar ook gewoon met Guido en Hans en Level dat met z'n allen te doen. Het is eigenlijk één team, één groep en we proberen met z'n allen te zorgen dat we een super mooie avond ervan gaan maken. Ja. En veel collega's in de zaal, dat geeft ook wel iets speciaals. Ja, ja, absoluut. Ja, het is wel een bijzondere dag. Ja. Ja. Ik zou eerst recht- en cognitieve gedragstherapie gaan doen op de Unie van Utrecht. Maar ik ben toch bewust gekozen voor de horeca. En daar ben ik wel super blij mee. Wat is je droom later? Eigen zaak, sterren, geen sterren, brasserie, bistro? Liefst eigen zaak. En dan gewoon lekker klein, zodat ik mijn eigen creativiteit in kwijt kan. En is dat zo'n prijs toch nog wel iets speciaals? Tuurlijk, het is mega speciaal. Ja. Maar goed, zoals ik al aangaf, ook toen straks. Ik ben niks zonder mijn team en niks zonder dit soort jonge gedreven mensen.